Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we reportages shellitten die het vroeger wien voor de nationale televisie in het programma Van Gewest tot Gewest. En de man die de meeste Friese reportages maakt is Johan van der Zee. Daar zitten we bij aan tafel. Johan, hast je wel een idee hoeveel onderwerpen als je in je leven behandelen hast? Al je verschillende onderwerpen? Nou, ik doe zo'n 100. Nee, wel. Ja. Ongelooflijk. Ja. Ja, als dan naar de listjes, dat ik, daar hou ik echt best, dat hou ik echt niet in. Dat, Ja. En heel soort. Ja. We gaan nou even naar Joantje Santig daar, een reportage over, indrukwekkende reportage over het Fries Orkest. Maar dan moet je eerst even zeggen, het Fries Orkest is vrij groot. Wist je als radio- en televisieman hoe je dat dan in beeld krijgt? En Mattersoen, zo'n heel orkest? Nou ja, nee, dat weet je net. Orkestleden zijn hele moeilijke mensen om te filmen. Er moest altijd een jocht opzetten en dat kun ze dan het haar, want dan kun ze haar muziek net lezen. Dus dat was al een groot probleem. Dan moest het zien laten. Ja. Dat orkest dat moest spelen. Ja. En volgens mij hadden we die nog helemaal niet opgenomen, maar het kan echt in de beurswedstrijd, dat weet ik niet meer. Ik weet nog wel, Smink wie ontweert, er was nog een van de mensen die bij het gouden viooltje belutsen weer, want dat weer natuurlijk wel wat, dat orkest. Al die actie die in Friesland viert is om dat orkest te houden. Ja, en volgens mij weer het in de harmonie. Joantje Santig, daar beginnen ze te spelen. Ja. Zeven namen voor hetzelfde orkest, meneer Van Boy, sinds 1795. Een orkest dat juist hier in deze Prinsentuin op deze plaats veel gespeeld heeft, geloof ik, hè? Ja, inderdaad. Het niet precies in deze muziektent, in een voorganger hiervan, maar toch hier in de Prinsentuin. Leeuwarden was toen nog veel kleiner, lag toen nog binnen zijn grachten praktisch, waren bijna nog geen buitenwijken, zodat de Prinsentuin min of meer het centrum was van uitgaand Leeuwarden. Ja. Ja, er is een mooi verhaal nog van een kapelmeester. Welke dat precies geweest is, weet ik niet. Ik heb het verhaal van mijn collega, de heer Sipkens. Maar die kapelmeester die zag kans om hier het sein, wanneer er bijvoorbeeld een mars gespeeld werd, om hier het beginteken te geven. En dan wandelde hij hier zo rondom de vijver heen, terwijl het muziekkorps lustig doorspeelde. En dan wist hij het precies zo te timen dat bij het slotakkoord, dan was hij hier weer en dan gaf hij het teken van eindigen. Hè? Het is met name financieel soms erg moeilijk geweest. In uw boekje van Schutterij tot Fries Orkest, dat u samen met Hugo Kingmans geschreven heeft, schrijft u dat in 1917, toen er een aanvraag was voor een subsidie van 16.000 gulden, BMW vond dat eigenlijk maar niet gegeven moest worden. En dat burgemeester Patijn zei, het wordt niet, heren. We halen hier een groepje hongerleiders. Straks krijgen ze ruzie en dan spat het hele zaakje uiteen. Toch is er steeds een orkest blijven bestaan. Hoe kunt u dat verklaren? Dat is in verschillende gevallen te danken geweest aan het optreden van enkele mensen. De tijd dat enkelingen de ondergang voorkwamen is nu duidelijk voorbij. Het Fries Orkest is sinds 1956 een volledig beroepsorkest. En langzaam uitgebreid van een sterkte van 56 man tot 72.
En die mensen die komen uit Friesland allemaal? Of, Nee, ze komen niet uit Friesland. De mensen komen uit geheel Nederland en een aantal komen ook uit het buitenland. uit het buitenland, waar vandaan? Onder andere Tsjechoslowakije, Hongarije, Spanje, Duitsland. U bent een gesubsidieerd orkest. Ja. Heeft dat gevolgen voor u, het feit dat u gesubsidieerd bent? Nou, het heeft geen gevolgen voor ons, moet ik zeggen. Dat is een beetje moeilijk te zeggen. Wat is de taak van het orkest? De taak van het orkest is in de eerste plaats het geven van concerten in de provincie Friesland. En de tweede taak is het begeleiden van koren in de provincie Friesland. Maar is dat niet omdat u gesubsidieerd wordt in deze provincie dat u dat moet doen? Ja, zo zou je het kunnen stellen, ja. Natuurlijk, omdat de provincie voor een belangrijk deel ons subsidieert, hebben wij deze taak natuurlijk. Hoeveel speelt u nu buiten de stad Leeuwarden en hoeveel erin? Het is ongeveer zo dat een 20 tot 30% van onze activiteiten zich in Leeuwarden afspeelt en de rest speelt zich geheel in de provincie af. Maakt u veel concerten? Wij maken ongeveer 80 concerten per jaar, terwijl we daarnaast nog ongeveer 40 maal begeleidingen doen en jeugdconcerten verzorgen. Is dat niet erg veel? Het aantal is inderdaad te groot. Hoe is de positie van het Fries Orkest ten opzichte van de andere landelijke orkesten? Ten opzichte van een aantal landelijke orkesten is de positie geheel verschillend. In het bijzonder waar het orkesten betreft in de Randstad Holland. Dit zijn in het algemeen centrumorkesten die de mensen naar zich laten komen. Terwijl wij in tegendeel de mensen gaan opzoeken. Wij gaan dus alle plaatsen in de provincie waar enige accommodatie is, gaan wij af om daar onze muziek te laten horen. En ik geloof dat wij daardoor een bijzonder groot aantal mensen bereiken die we anders nooit zouden hebben bereikt. Wij proberen natuurlijk te combineren die programma's zoveel mogelijk tussen de grotere en kleine plaatsen, maar toch, wij hebben nog steeds niet genoeg tijd voor de echt serieuze werk wij willen doen. En wat wilt u dan doen? Nou, wij moeten meer vertaalde repetities doen, dat wij kunnen lager, dieper in die muziek gaan. Anders wij blijven altijd on the surface. Toen in de jaren 55-56 het bestaan van het orkest op het spel stond, werd er in de hele provincie actie gevoerd. Het dorp of de stad die in 1 week het meeste geld bijeen had gebracht, kwam tijdelijk in het bezit van het gouden viooltje. Zo werd er een complete veestapel voor het orkest te gelden gemaakt. De actie leverde 120.000 gulden op en het gouden viooltje kwam uiteindelijk terecht in het dorp Winsum, dat het vervolgens aan het orkest schonk. Nu is het een wisselprijs voor de meest opvallende muzikale prestatie. De laatste winnaar was de voorzitter van het Fries Orkest. De betrokkenheid, meneer Snijder, van de Friese bevolking met het Fries Orkest was in de jaren 55, 56 erg groot. Is dat nog zo? Meneer Van der Zee, ik geloof dat wij bijzonder tevreden mogen zijn over de belangstelling van de Friese bevolking in grote geledingen met het Fries Orkest. En dat is geloof ik ook nog wel een gevolg van die actie die in 55, 56 is gevoerd en waaraan men zo op grote schaal heeft deelgenomen van jong en oud en rijk en arm. Iedereen heeft toen beseft, toen het bestaan van het orkest op het spel stond, hier moeten wij achter gaan staan, want wij willen ons eigen orkest niet missen. En wij merken dat ook in het tegenwoordige bezoek. Wanneer wij zo de cijfers van de laatste jaren beschouwen, dan mogen wij tevreden zijn, zeer tevreden. Want het bezoek, ik geloof dat ook de laatste jaar zelfs weer bezig is om toe te nemen in plaats van af te nemen. En dat toont wel dat men ook in de tegenwoordige tijd het orkest bijzonder op prijs stelt. Het zal waarschijnlijk nooit meer gebeuren, maar stel dat u eens een keer, net als uw collega's in de 30e jaren, de orkestleden een brief zou moeten schrijven waarin staat, het spijt ons verschrikkelijk, maar we moeten het orkest opheffen. Wat zouden dan nu de gevolgen zijn, dacht u? Dan zou dit betekenen dat praktisch het hele Friese muziekleven eigenlijk volkomen zou moeten verdwijnen, doordat onze orkestleden voor een belangrijk deel, behalve dus het orkest als zodanig in stand te houden, ook leraren zijn aan de verschillende muziekscholen. Men is voor een deel dirigent van een koor of van een harmonie- of fanfarekorps. Men heeft kamermuziekensembles uit het orkest.
En wanneer jullie dat met elkaar beziet, dan kan men zeggen, het muziekleven in Friesland, dat drijft op het orkest. En zou dit moeten verdwijnen, zou dat een onherstelbare ramp voor het muziekleven in Friesland zijn. Daar ben ik van overtuigd. Een stukje is beter, maar is nog iets fout, hè? Nog een keer. En dan het stok mee, hè? Als hij begint met dit stok, ook in die kleine periode, ook het stok goed. Pam, pim, ram, pim, pam, pim, pam, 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 pim, pam, pam. Crescendo, ro, 1, 2, 3. Crescendo, 1, 2, 3, pari, en pari. Forte blijft, piano, accent en sorry. Nog een keer graag, die piano moet wat echt zacht beginnen en die accenten erbij. En dat, die laatste kwart dan wat breder, ja? Van piano. 1, 2, 3. En... Liedje trom, in maat voor Dirk, met z'n forte en piano, is de volle forte. Ja, nog één keer dezelfde plaats, trijmaten voor Cornelis, C, ja, trijmaten voor C, ja, 3, en... Die korte noot. Zet het eens even aan. Probeer een stukje. We doen nog een keertje. Eventjes die... Hou dat embouchure. En blijven klinken. Ja? Nou, doe nog één keer. En denk aan die aanzet. Ja? 1, 2... Verder ligt het in onze bedoeling, we hebben de plannen zijn al in gedachten al een eind heen gerijpt,
om een kamerorkest te vormen uit ons eigen orkest. Zodat we ook aan de muziek uit de periode van de barok en ook aan de hedendaagse kamermuziek meer aandacht zullen kunnen gaan schenken. En dat gaat vanuit het orkest zelf gebeuren? Ja, het is de bedoeling dat dit vanuit het orkest zelf gaat gebeuren. Wij zoeken op het ogenblik nog om financiën natuurlijk om deze zaken rond te krijgen. We kunnen niet een willekeurige aanslag op de mensen doen door ook naast normale orkestwerkzaamheden ook al deze dingen erbij te doen. Er moet dus ergens een zekere compensatie tegenover staan, vinden we wel. En bezien in het raam van de gedachten die er leven dus om te komen tot het vormen van kleine ensembles, lijkt ons dit een mogelijkheid die reëel is. Wie doet eigenlijk de dirigent van het Fries Orkest? Een Tsjech, Libor Pecek. Ja, want er zijn natuurlijk al je boetelanders die ja, mij spelen. er zijn nog wat Tsjechen in het orkest. Ja, in die periode ben die daar gekomen. Ja, want wij die al het Fries Orkest, maar Safries Pier dat. Nee, Safries, nee. Dat begon met Korket. Ja. En toen kwam Alfred Salten. Oh ja. Want daar weet ik nog van squalconcerten. Ja. Hadden we er terug in praten. Dan Rob Salten, ben je klaar? Ik wacht. Maar ik dacht dat Pecek naar Salten komt. Oké, ja. Is zonder dat Fries Orkest dat we het niet meer hebben? Nou ja, het is, denk ik, voor het muziekleven is het wel heel vervelend. Dat zie je ook in de reportage. Ze zijn op alle mogelijke manieren actief in koren, in korpsen. En dat is wel voortvallen. En ja, Friesland had het door Fortune, ja. Maar nu is het Noord-Nederlands orkest, maar dat treedt je net zo vaak op als dat het Fries Orkest. Nee, precies. Bij de andere bevolking. Dat is, ja, en die in de provincie ook in volle meer. Ja. Dus, dat ben we ook kwijt. Dat ben we kwijt, ja. Goed. We horen altijd één ding oor hier in Friesland, dat is wel heel mooi. Daar moesten wij 1 keer per jaar moest je daar een verslagjouwer heen sturen. En elke keer was dat een oor. Hè? Dat ben het eerste leerpaai, fietsalversterrentocht en zo. En dan is ik altijd nog in september de slag bij Wijnsbedenking. Ja. Meneer Knossen, ieder jaar wordt hier in Warns de zogenaamde Slag bij Warns herdacht. Met welke bedoeling gebeurt dat? Nou, meneer Van der Zee, dat gaat dus in de eerste plaats om het zelfrespect bij de Friezen aan te wakkeren en de eensgezindheid en eenheid te versterken. Want wij menen dat wij toch trots mogen zijn op het feit dat hier gedurende 700 jaar lang nog altijd de Friese taal en de Friese volksaard zich handhaafd heeft tegen andere invloeden van buitenaf. De herdenkingsrede werd dit jaar uitgesproken door professor Dr. W.J. Buma, hoogleraar-directeur van het Fries Instituut van de Rijksuniversiteit Groningen. Titel: Wat heeft Warns ons vandaag nog te zeggen? Goedendag, binnen er ik nog altijd een leer. Die liggen goed in Friesland als om uitens. Die het grauw op ons inhaven, omdat wij hier op het Rijk Leefgeheer komen. Dat binnen de Lietse imperialisten, die het alle waardogen om ons lik te skekelen, die ons in het Hollandse stokrand rinnen laten wollen.
en had het zien verzetten dat de Friezen voor haar eigen taal en cultuur opkomen. In uw dagen, door het sokkelieu, u zowel iepentelijk als te moek bestreden. Te moek, als je begelijks bij nacht en ontijd de stien op dit historisch gesteen met blauwe verven besmolt je. Iepentelijk, als ja u het beetje frisk, dat u op uw tweetalige squallen inschikt is, ik nog onfiet man je wollen. De middels en de methoden die uw tjenstanders in de rin van de tijden broekt hebben, werden vaken toch en de werk toch vals en gemeen. Wij zijn er altijd nog op uit om onszelf te kunnen handhaven. Gedachtig aan het Friese gezegde, blauw baas in eigen hoes. En daardoor meen ik ook dat we hier elk jaar toch nog wel weer niet het bloederige, het veldslaggedachte, maar de overwinning eigenlijk op de voorgrond moeten stellen. Aldus de heer Knossen, lid van de stichting Slag bij Warns. Zil Friesland blouwen, dan kunnen en maaien wij niet langer maaien waar hakketakje. En waar leeglezen en minmaatje. Dit wie uit 1969. Zwart-wit. Zwart-wit. Ja. Maar hetzelfde beeld is altijd te volle wien en dan dat keverke met die grote loedspreker erop. Ja. En daar moest je dat dan op jaren. Dat is, als ik over rond denk, dan dacht ik dat verder scheuren de sprekers zo. Maar die had ik er letter een keer mee maken. En dat vond ik door heel bijzonder, want die weer in zo'n vlammend betoog zou er in. Inderdaad, hier dit een pepermuntje van mij. Ja. En dat waren in deze, bij de professor die hier nog spruts, waren dat net. Nee, spietig nog. Nee, maar Buma, professor Buma hier wel een mooi woord. En die zei, die neemde deze bedenking zelfrespect van de Friers. Ja. Dat is wat oors als de revolutie die de Jetter wil preken waren natuurlijk. Ja, nou ja. Ja, we deelslaaf. Ja, we deelslaaf. Ja, overigens staat dat nog op een heel soort platen, overal, tot in Duitsland, daar, dat wie de betekent. Goed, maar als je dit zegt, dan denk je dat er nou ik in Friesland maar een heel iets groep is die zei van, eigenlijk wordt hetzelfde als in Catalonië. Ja, heel. 3 of 4 of ja. Net volle meer, denk ik. Nee, precies. Ja. Nee. Want dat is altijd hetzelfde groepje wat daar komt. Hè? Ja. Ja. Nou, goed. Professor Buma, wie je dat bij de slag bij Wijnse bedenking in 1969. Tak een weekend ben we er weer met allerhande mooie reportages uit van gewest tot gewest bij het programma Gewest Friesland. Tot dan. Dag.